Geweldig. Ten eerste hartstikke leuk door Sjost. Grote kans dat je een van die haast 400 abonnees bent die het mijn kanaal nog volgen. Daar ben ik je echt super dankbaar voor. Ja, dat is toch leuk om te zien dat er mensen me toch volgen willen. Maar ja, het is hartstikke lekker waai hoor. Het terras is al geopend. Maar ik dacht van misschien kan ik wel even in de Prinsentuintje en dan even zien waar het er nou zo spookend, maar het mooi waar. Hoi. Dat is de Weide Gasthuissteeg. Dus hier, het is gewoon hartstikke green steeg. En dat is geweldig. Ja, maar mooi waar, maar ik bouwde er vanzelf. Hallo, hè? Giet gewoon trouw, net. Je wil wel alleen maar het werk in, net. ja. Zo? Dan kan je iets van mooi water drinken, net. Ah, goeie. Hoi. Boy, jonge hond is sinds maandagavond 8 mei weg. Doordat hij door een paar jongens is opgejaagd. Boy is angstig, maar niet agressief. Gezien of tips, bel. Ik heb net gezegd. Nee, ze zwemmen niet, hè? Die kunnen... Nee. Even kijken. Die dorst heeft. Sowieso die dorst? Ja, Die dorst, maar ja, gaat er wel doen. Nou, moet ik zeker ook even wat zingen. In the sun and in the wind. Oh ja, nou dit kan ik betrekken. Oh, dat is een bikkel. Oh, het is best zo koud. Ja, toch wel hè? Ja. Een echte zonaanbidder die leidt hier even in het gas hier. Ik ben even een biertje aan het drinken, van het zonnetje aan het genieten. En even inspiratie nou, Inspiratie, ja? voor een nieuwe film. Ja, binnen wat footnotes, om het zo te zeggen. Ja. Het is Dimpel, korte film van ongeveer een kwartiertje. Ja, het gaat om suipende gasten die niet altijd goed voor hun vriendinnetjes zijn. Het is een beetje een crossover tussen Groundhog Day en Christmas Carol, alleen dan in een bad. Nou, ik ben Davy en ja, ik ben hier met allemaal scheepsbouwers, maar ik ben geen scheepsbouwer. Hoe lang zitten jullie hier dan al? Nou, die twee sinds al het 5 verbracht uur. zijn opgestaan. 4. Max. Nou, 4 uur en 50 minuten. Geweldig. Een vraag voor zelfs Wol. Als je nou een porte bier drinkt, weet je snel naar het toilet dan? Hè, dat is de vraag. Hè. Ik denk dat dat in bosjes gebeuren hier. Ik dacht ik iedereen weer hollen bovenin je. Speuk me saai in het gezicht, maar dit wetter stonk wel wat zie je bij de Aldehoven. Maar ook een beetje riolen, gadverdamme. Geweldig. Vond je nou een leuk filmpje? Doe dan een toon omheen. Word meer zien van mijn kanaal. Abonneer je dan op de Friese Vlogger. Tot de volgende keer.